Mike, wie ergeren zich vaker aan hun partner, mannen of vrouwen? Vrouwen, mannen. Nou, vrouwen ook. Vrouwen ergeren zich aan alles. Dus, ook een andermans partner, wat totaal niet hun zaak is. En wat komt hier dan naar boven? Hoog frustratie. Ja. Ik vind hem best lastig. Ja. Mannen trekken zich op een gegeven moment niet zoveel aan meer van een vrouw. Ze luisteren niet meer. Nee. Ja. Ik denk eerder vrouwen. Ja. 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 Ik ook. Vrouwen. Ik ook. Jullie zeggen vrouwen, is dat juist? Ja, toch. Vrouwen ergeren zich vaker aan hun partner dan mannen. Ja. Een kwart van de vrouwen ergert zich zelfs dagelijks aan een man. Nou ja. En nu staat er echt ze, dat verzin ik niet. Ze ergeren zich vooral aan zijn onverschilligheid, te laat komen en lakse houding in het huishouden. Te laat komen? Maar hè, voor de rest vind ik hem heel leuk. Ja. Het is ook nooit goed, hè? Het is nooit goed. Tatum. Ja. Wie gooit er meer rotzooi in de kofferbak van hun auto? Mannen of vrouwen? Oh. Deze kant. Shh, die voorzitter. Zie, ze twijfelt. Mannen. Ze twijfelt. Mannen, denk ik toch dan. Wat denken jullie? Ja, ja, ja. Dit is chaos. Nee, vrouwen zitten in de tas. Nee, weet je wat ik denk? De kofferbak, daar zitten al die... Staat hem spreekt. Daar zitten al die spullen juist in van de mannen. Al die auto-onderdelen. Ja, maar die zijn eigenlijk van de auto. Die moet ook echt in de auto Plastics, mee, hè? Olie. Bijvoorbeeld een reserveband. Het is toch heel onhandig om een reserveband in de schuur te hebben. Reserveband. Moet mee. Ja. Jerrycan moet mee. Vrouwen vergeten dat gewoon, hè? Ja, mannen. Ja? Ik ga voor de mannen. Toch. Goed. Wie gooi je er meer rotzooi in de kofferbak van een auto? Jullie zeggen mannen. Is dat ook zo? Ja. Mannen blijken de achterbak goed, van een ja. Mannen blijken de achterbak van een auto vaker als permanente opslag te gebruiken dan vrouwen, ook soms voor vrouwen. Het gaat hierbij om 16% van de mannen en 12% van de vrouwen. Mag ik dan nu de punten zien? Deze spirit moeten we erin halen. Als een hongerige roedel wolven. Eindelijk. Hier komt jullie inschattingsvraag. Het antwoord is een percentage waar jullie maximaal 10% vanaf mogen zitten. De vraag luidt, concentratie. Oh jee. Hoeveel procent van de mannen kijkt bij vrouwen als eerste naar hun borsten? 100. Nou... Nee, rond de helft. Heel veel. Denk ook. Dat is heel veel. 80? Nee. 70. Ik denk ook 50. 70. Ik denk niet zoveel. Ogen zijn ook superbelangrijk, toch? Maar als eerst? Als allereerste denk ik niet. Het is meest... Je moet het gewoon simpel, je kan het simpel redeneren. Gigi, wat is jouw ervaring met mannen die jou voor het eerst ontmoeten? Wat... Ja, ik denk toch echt ogen. Maar ja, niet borsten. Jij denkt dat die als eerste in je ogen kijken. Ja, dan hebben ze al naar je tieten gekeken, hoor. Dan is het al gebeurd. Ja, maar ja. Nee, maar het is toch, bedoel je, alsof je borsten geen deel, geen... Nee, tuurlijk, maar ik ga je denk deel dat... uitmaken van je lichaam, alsof het minder is dan je ogen. En dat is niet... Het is groter dan je ogen. Leuker dan je ogen. Ik vind sowieso dat er een borstenpartij moet komen. Hoe borsten door hun eigen eigenaresses eigenlijk worden weggezet. Maar dan is mijn vraag, willen jullie in Nederland meer borsten? Nee. Of minder? Meer. Ik kan dat niet regelen, maar er zijn heel veel vieze rikken. Die kijken eerst naar de borsten. Zijn er vieze rikken? Er zijn wij vieze rikken? Nee, dat zijn gewoon gezonde mannen. Wij denken 50. Wij zeggen 50. Oké, okay, ja, 50%. Zijn ze gezond. Goed, op de vraag hoeveel procent van mannen kijken bij de vrouwen altijd als eerste naar de borsten, waar niets mis mee is, vullen jullie in 50%. Hoeveel is het in werkelijkheid?